Arjan Dwarshuis is in Meijendel bij Den Haag. Daar heeft zijn vogelmaatje Vincent van der Spek vandaag tel- en ringdienst. Omdat de vogelpopulatie veel zegt over de ecologische toestand van het gebied waarin ze leven, richten vrijwilligers tijdens de vogeltrek speciale telposten op. Hey, hey jongen. Hoe is het, man? Alles goed? Ja, prima. We gaan deze kant op. Vrijwilligers zetten speciale netten uit. Daarin worden de vogeltjes gevangen en kundig uit het net geplukt. Na onderzoek worden ze weer vrijgelaten. Het is een unieke kans om vogels van heel dichtbij te bekijken. Goudhaantje. Ze zijn echt jong mannetje. Veel dit jaar. Gaan zo even kijken. Ik zie wat oranje door zijn gele kuif die waait. Heel mooi beestje. Vincent is gediplomeerd vogelringer en krijgt tijdens de vogeltrek speciale ontheffing om vogels te vangen. Het ziet er wat cru uit, zo'n vogel die in een netje hangt, die er dan uit moet halen. Maar dit is dus echt een diervriendelijke methode om die beesten dus te vangen. En hier in Nederland gebeurt dat dus echt voor onderzoek. Want ja, zo'n vogel is natuurlijk heel kwetsbaar. Dus als je niet precies weet hoe je hem uit zo'n net haalt, dan kan hij beschadigd raken of meer gestrest dan normaal. En ik ben hier dus jarenlang voor getraind. En dat is dus belangrijk, want het is wel de bedoeling dat die vogels gewoon ongeschonden uit het net komen. Kijk, vrouwtje Zwartkop. Ja. Mooi. Zwartkop, mooie mannetjes hebben wel een mooi zwartkopkapje met een vrouwtje en een bruin kopkapje. Deze is ook mooi rustig, hè? Wat mij heel belangrijk is, al deze vogels die hier worden gevangen, is voor onderzoek. Dat is om ons mensen meer te weten laten komen over die vogels, zodat we ze ook beter kunnen beschermen. Maar tegenovergestelde gebeurt dus met dezelfde methodes in Zuid-Europese landen en in Azië, waar dus miljoenen vogels, 30 miljoen vogels per jaar in Zuid-Europa worden weggevangen met lijmstokken, mistnetten, voor de consumptie en voor de lol door stropers. En dat heeft echt een impact op de vogels waar wij hier onderzoek naar doen. En dat maakt mij echt verschrikkelijk boos. En dat is het tegenovergestelde van wat hier dus gebeurt. De vogels worden zo snel mogelijk uit de vangnetten gehaald en meegenomen naar het ringstation. Wat hier dus gebeurt, er worden een aantal dingen gemeten. A. Het geslacht van de vogel. B. De leeftijd van de vogel. Daarnaast wordt gekeken naar hoe fit de vogel is. Ruim 0,2. Is deze vogel al eerder hier gevangen? Dus heeft hij al een ringetje? En daarnaast wordt ook het gewicht van de vogels bepaald. En de lengte van de vleugels. Ja, op deze manier kom je dus verschrikkelijk veel te weten over die vogels. En dat maakt het onderzoek ook zo belangrijk. Vincent vangt, weegt en meet alles in maximaal een half uur per vogel. Daarna worden ze weer vrijgelaten. Dit goudhaantje weegt 5,9 gram. En ik kan je vertellen dat het voor een goudhaantje al best zwaar is. Het is fantastisch als je bedenkt dat deze vogels uit Scandinavië zijn overkomen steken.